gezeten. Toen is er een verschil maken. Let our policy. Kom nou, breng nader die bakken jongens, hoe zijn toe eraan niet? Die kant recht voor ons. Dit is een mooi
jongen, jongen. Die bolletje instof kost net 400. Die pindas. Net 400 aan. Ja, hierdie enetjie. Maar jy kan daarop spuit nou al die hele oggend uit hom uit. Nee, ek het Die bok is redelijk moeg. ja, dat is onvergelijk. Jij denkt ook dat. Het is zo, je had het ook dat. Nee man, je hebt afgeleid aan wat. Dus ik hier recht maken, is goed toestoot. Dat hier aan rechts, ik zie de bank altijd dat touwtje. Dat is zo pas. Kijk, kom maar, die touwtje is recht maken voordat het rond aan. Nee, die is al rijden. Hij moet terecht worden, maar hij moet schieten. Oké.